Twee onderdelen. As, de rol waar een as in kan en het lage blok waar die op ligt. En het geheel wordt één samenstelling. En deze is heel makkelijk te tekenen. Cirkeltje voor de binnenas. Kopse kan een cirkeltje extruderen. Andere kant hetzelfde. Gat is ook een cirkeltje extruderen. En de extrusie is een vierkantje. Waarvan de bovenkant op 15 vanaf het midden ligt, die er ook doorheen extrudeert. De maat is 4. En je maakt deze hoogtemaat is eigenlijk niet uit, want er zit al een gat en je kan het ook wegtrimmen. Dus dat is niet zo moeilijk. Nou, dit zijn dus een vierkantje, en een vierkantje eruit, en een cirkeltje eruit, en een kamfertje. Geen hogere wiskunde om het zo maar te zeggen. Het moeilijk is, tussen aanhalingstekens, de samenstelling. Even de constraints weghalen. Oh, is een beetje zeshoekig geworden. De grafische kaart kan het niet aan. Even delete. En delete. Dan stillen we hem even op. Misschien met minder last van. Zo. Dan gaan we op ons frame. En dan gebruiken we de insert die we al eerder hebben gebruikt. En je ziet, we hebben de centerlijn. En de buitenrand, die pakt hij. En hier hebben we de centerlijn en de buitenrand. En we zetten hem op elkaar. Apply. Even wegdrukken. Zit vast, je kan hem alleen nog verdraaien. Daar gaan we een nieuwe functie voor gebruiken. Die heet angle, hoekverdraaiing. Dus dan moet je hem aangeven, angle. Twee vlakken gaan we evenwijdig zetten. Dan is dit vlak en dit vlak. Je kan ook zeggen, ik wil hem onder een hoekje hebben. Dan typ je hier 45 graden in. Apply. En dan heb je hem. Dit is alles van opdracht 4. Niet moeilijk. Maak er goede werktekeningen van. De insert angle. Let op de bemating dat die overzichtelijk is. Dit gaat jullie absoluut lukken. Deze staat nog een klein beetje uitleg in het boek. En deze hebben een kleine moeilijkheid. Deze diagonaal moet gelijk zijn aan deze. En die staan eigenlijk haaks op het asstelsel. Normaal gesproken zou deze dus 45 graden gedraaid getekend worden. Dus of we moeten hem met een schijn vlak gaan tekenvlak gaan invoegen. Dat kan natuurlijk ook met planes. Of we verdraaien deze 45 graden. Nou, we gaan het laatste doen. Laten we even zien. Nou, dan begin gewoon opnieuw. File, new, create, oké. En dan gaan we dus een vlakje. Nou, 25, enter, finish, catch. De bovenste is eigenlijk 30 extrudeerd, maar ik doe 10 en daarna 20. Dus het vierkantje ga ik er gewoon op tekenen. En die x20 extruderen, dan kom ik ook aan 30, 20, 20, enter. En dan draaien, rotate. We selecteren wat we willen mee verdraaien. Ik net doe ik de diagonale mee, want dan staan we een beetje in de tekening. Point, dan zegt hij, hé, die wordt al gebruikt. Ja, jammer, die gaan we nog een keer gebruiken. 4, 5. En dan gaan we het cirkeltje dan nog een keer intekenen. En die uitstekende hoekjes moeten we dan afhalen. En als we alweer verbinden, dan kunnen we niet extruderen. Oké, dan halen we deze hoekjes even weg. En dan gaan we finish sketch. 20 worden. En dan hebben we eigenlijk. En dan gaan we even die andere optekenen. Dat is niet zo ingewikkeld. 5, enter, finish, catch. Nou, de 20 staat er nog in. Met gebruikt. En nog een keer extruderen. 50, enter.
stretch. Dan 30 zijn. Met deze gaan we even snel even met de fillet functie de massal 5 erin zetten. Oh, hij moet ik hebben. Klein, dan maak ik er 6 van. En dan krijg je een mooie afronding van de met deze. Klein. En dan gaan we het gleufje erin tekenen. Kijk, nu zul je zien dat je een heel mooi vlak hebt, maar het dus ook rechtop kan tekenen. Even snijden in het midden. En 16, dan 24. Met een sketch, een lijn even. Nog maar twee kanten. 50. Oké, en zie je ook dat in de werktekening lijkt net dat die smaller is, maar dat komt eigenlijk doordat er wat materiaal weggehaald is. Als ik hem netjes recht verdraai, dan zie je ook van. Het lijkt smaller zoals in de werktekening. Als je hem doordraait, zie je dat hij gewoon recht is. Het is gewoon het materiaal wat weg is. Ik ga dit maken. Ik heb een mooie werktekening van. Zorg dat ik in het shirt Engels.